Een hele goede morgen. Morgen. Dag Mirabel. Nou, we zijn weer aan het ontbijten. Ja, je hebt een heel mooi zakje gevouwen, hè? Een brief dan. We hebben eigenlijk hetzelfde, alleen dan hebben we nu heb ik ook een Mickey wafel in plaats van een pannenkoek. We moesten net de bekers heractiveren. Lois heeft gisteren in de lobby haar beker laten staan, dus we kunnen vanmiddag weer terug om te kijken of ze haar beker hebben. Zo niet, dan laten we het zo. We gaan geen $25 betalen als het niet nodig is. Maar ja, anders is het wel een leuk souvenirtje, toch? Maar nu gaan we lekker eten. Eten! Zo, we zijn weer in Epcot. Hey, je wil aan de bal, hè? Het is nu 9 uur. Dus helaas hebben we geen gebruik kunnen maken van de early entry. Het was lang wachten bij de bus. Ja, en de bal is 5 minuten. Ja, net nog. Maar nu mag iedereen naar binnen. Dus wie weet gaat iedereen nu naar de bal. En dan is het langer dan 5 minuten. Dus we moeten even kijken. Maar op zich hebben we alle attracties gedaan. Ja, maar We moeten alleen nog met een paar characters op de foto. Met wie nog? Met Alice. Met Daisy. Met Sneeuwwitje. En Asja. En Maribel. En Mirabel. Mirabel de show moeten we nog kijken. Mirabel. En we willen nog een keer naar Moana, naar het water. Ja. Hè, als het wat rustiger is. Dus dat. Dat is. Het is nog steeds 5 minuten, hè? Dus Lois wil hem graag nog een keer doen. Ga je dan nu naast mama? Of weer naast papa? Nu ga ik met mama. Oké. Together we form a super network that glows with billions of intelligence. And then we'll show you a new world, custom made just for you. Ready? We staan stil. Ja. Hij doet niks. Oh, onze toekomst wordt wel gebouwd, denk ik. Ja, even afwachten. Hebben wij weer, hè? Ja, maar dat is leuk. Dan kunnen we juist kijken. Ja, maar ja, moet hij het wel doen. We staan nog steeds stil. Uh-oh, de lampen gaan aan, Lois. We zijn 10 minuten verder. Zeker. Is ook wel eens leuk om zo te zien, hè? Ook eens een keer meegemaakt. Ja, ik denk dat we met de trap naar beneden moeten. Welke trap? Hier zo, naast mama zit een trap. Huh? Ja, echt. Misschien moeten we daar van naar beneden. Ja, misschien wel. Maar hoe moet je dan er vanaf? Nou, als deze deuren open gaan, dan kunnen we met de trap naar weer terug. Nou, na een half uur zijn we vrijgelaten. Het is nog een hele klim om eruit te komen. Daar zaten we. Dus nu gaan we naar beneden. Die arme mensen die hier werken moeten helemaal naar boven. We zaten helemaal bovenin. Met al die trappen op. Castmembers. Nou, we gaan naar beneden. We zijn weer bij het watergedeelte van Moana. We willen namelijk nog even op de foto. En daarna gaan we door naar Asja. En naar Alice. Dus de planning loopt een beetje in de soep nu we bijna een uur over 5 minuten hebben gedaan. Er stond een wachttijd van 5 minuten en een uur later zijn we eruit gekomen. Maar dat geeft niet, het is ook leuk. Het blijft leuk. Vorig jaar gewoon helemaal niet gefilmd. En je kan hier dus ook wel op de foto, dus dat gaan we even doen. Het is wel een rij, dus ik ga vast in de rij staan. Goed! Ja! Oei! Oei!
Lekker hoor. Echt leuk. Lois wil graag een donut, dus ik heb gezegd, dan ga je maar in de rij staan in de volgende zon. Dus dat doet ze ook. We hebben het even omgekleed, want we gaan zo op de foto met Asja van Wish. Maar die heeft lange mouwen, dus die hebben we net pas aangedaan. We staan wel helemaal vooraan, dus dat is mooi. Krijg je niet allemaal op, wat raar. Hij is toch allemaal niet zo groot? Groter. Bijna net zo groot als je hoofd. Dus. Mama. Ja, hier moet je kijken. Nou, ga lekker eten. Neem een grote hap. 1, 2. Haha. Jij gaat het even in stukjes doen. Zo. Ja? Ja, hap. Nou, je kan natuurlijk niet happen vanwege je tand. Hello, Star. You look just like me. What's your name? You do? So then you know that, well, I'm a tour guide in the Kingdom of Roses, and one of my favorite things to do is go on tours. Usually I like bringing my goat Valentino, and every now and then my friend Star will come and sprinkle stardust all over us to help us with our wishes. You know, oh my goodness, look at that! This is amazing! Oh, I'm gonna have to put this on the fridge for my son and my mom to see. And look, you got Valentino and my friend Stars too. That's beautiful. Can I give you a big hug? Come on over. Oh, you are just the sweet. Het is wel leuk, overal in die parken staan die bronzen beelden. En als je met je Magic Band er langs gaat, kan er wat gebeuren. Leuk hè? Lekker. Ik wil het heel wat anders doen. Nee, dat denk ik niet. Kom. Te leuk. Ze doen ook dus andere dingen. Want ze hoorden net dat Olaf eerst ging zingen en daarna wat ging vertellen, hè? Ja. Te leuk. Nou, we gaan nu onderweg naar Alice. Good morning. Is it love to the fire? Close my eyes, all right. Okay, you want to get it ready for her? Okay. You can so My eyes are open. Yes, the eyes are open, and you can put the hands down Oh. as well. Oh, it's lovely. Oh, it's just like a Did you draw this? My God, yes. Oh, it's lovely. Zo, even omgekleed. Als je jurk was iets te warm. Hey, was leuk hè bij Alice, Lois? Dat is grappig hè, die mevrouw die erbij stond, die herkende jou van de vorige keer. Op de foto met Belle en Doornroosje. Dat is echt heel leuk. En nu gaan we op de foto met... Nou, en heel toevallig heb je ook je Daisy jurk, had ik bij me. Dat is beter dan Mirabel of Asja hè. Ja. Hi Daisy. It's quite fabulous, isn't it? Love the bows on there too. You want to hold her hand? So you gonna see, I have a gift for you, Daisy. Did you make this? Oh my gosh, it's so good. That's very stunning. My goodness. En hier is dan de uitgang naar de skyline naartoe. We zijn net met Daisy op de foto geweest, dat is daar. Hiernaast is Frankrijk. We gaan even in het winkeltje kijken. Want hier zijn we nog niet binnen geweest. En even weer in de airco, want het is weer bloody hot. Oh, leuk. Oh, hier hebben ze van alle landen shirts hangen. Duitsland, Italië, Mexico. Wat grappig. Nou, we gaan even kijken. We zijn nu aan het wachten op Sneeuwwitje. En dan... Waar ben jij? Hebben we ze allemaal gehad, hè? Alle characters. Ze hebben alle characters gehad in Animal Kingdom en in Epcot. Dus alleen nog in Magic Kingdom. We moeten nog Knabbel en Babbel en Winnie de Pooh en Tijgertje.
En in Hollywood Studios moeten er ook nog een hoop. Daar gaan we morgen naartoe, dus dat komt goed. Daarna gaan we lekker weer eten, die salade. Oh. En ik ga lekker patatjes eten. Hello there, handsome. My goodness, what a cute little dress you have there. Would you like to Hi, have you made any wishes into a wishing mail today, my friend? Oh, you have. My goodness, what did you wish for? Oh my, why thank you, Your Majesty. My goodness. Why did you make this yourself? Oh my, why you all are quite talented, my friends. This is so happy. Oh, well, I'll keep this very close to me. I'll have to show all 7 of my Zo, we zijn klaar bij Sneeuwwitje. Yes, elke character gehad, Lois. We zitten lekker in de buggy. Gaan we weer een stuk teruglopen, want we gaan naar Amerika om daar weer te eten. Bij Regal Eagle. We hebben echt heerlijk gegeten. En hopelijk zien we nog de Liberty of Voices. En omdat we dus vast zaten in Spaceship Earth, kregen we dus alle 3 een fastpass of een Lightning Lane. Kijk, daarin zaten we vast, helemaal bovenin. Dus we konden helemaal naar beneden lopen. En dat betekent dus dat we een attractie kunnen doen zonder te wachten. Dus dan gaan we uiteraard de Guardians of the Galaxy doen, de achtbaan. Die wilde ik heel graag nog een keer doen. Dus die gaan we vanmiddag nog doen. Zin in! Onze lunch is niet geheel verrassend. We hebben precies hetzelfde als de vorige keer. Salade, kipvingers, waterbloem en ik heb ook een salade. Eet smakelijk! Had je honger? Ja, ik zie het. We lopen weer via China terug. De boot was er niet, dus we gaan lopen. Net even op de foto geweest, want China hadden we nog niet. Duitsland en Amerika hebben ze nog niet. We gaan even kijken of ze Noorwegen wel hebben. Dan hebben we volgens mij verder alle landen. Nou ja, Canada en Engeland trouwens ook niet. Zijn we ook niet meer op de foto geweest. Was er ook niet. Nou ja, maar de landen waar het dan wel kon, hebben we dan wel gedaan. Ja, en dan zijn we onderweg naar de show van Encanto. Having a party, sí, una fiesta here at Epcot. And guess what? You are all invited! This is my family, a perfect constellation. So many stars and everybody gets to shine. Whoa, let's Bruno, no, no, no. We don't talk about Bruno. Go to live in fear, Bruno. He told me my dreams would be promised and someday be mine. He told me that my power would grow like the grapes that Nice to let you meet. You must have heard the music. Are you ready to party? Okay, primos, let's show what we got. Vamos! Celebrate with us today! So everybody, grab the middle of the dance floor and celebrate with me and them. And hands up! Hands up! Alright, come on! Even in een grote winkeltje kijken van Epcot. Mirabel Show was echt heel leuk. Was het leuk, hè, Lois? Echt heel leuk. Een hele grote winkel dit.
Lois, er zit wat op je schouder. Wat heb jij? Ja, leuk hè? En mama heeft een sweater. Ik kan niet goed zien. Een paarse, die heb ik de hele tijd al op het oog. Ben je blij? Oh. Hou vast, hou vast. Heb je zo'n dingetje? Ja, dat is magneten. Doe maar op. 1, 2. Goed erop zetten. Goed erop zetten. Goed zo. Deze longsleeve heb ik gekocht. Dit is van de achterkant. En op de voorkant van het logo. Dus, die gaat bij mij mee. Nou, dan gaan we naar buiten. En op naar de Guardians. De reis zit helemaal buiten. Geen idee hoe lang het wachten is nu. Het is 75 minuten wachten. Oké, bammer. Kan dus niet voor deze attractie. Dus alleen maar voor de attracties waar we eigenlijk al lang in zijn geweest en niet per se in hoeven. Ook niet voor Test Track, ook niet voor Frozen, ook niet voor Ratatouille. Dus nou, dan niet. Dan gaan we lekker zwemmen, toch? Kijk nou hoe leuk deze bus weer is van Zootopia. Oké, we twijfelden wat zullen we gaan doen. Gaan we in het hotel zwemmen, dan ergens wat gaan eten. Waar gaan we gaan eten? Gaan we nog naar een park? En nou, we bedachten, misschien zien jullie het al. We gaan lekker naar Bliss Beach. Is het open tot 7 uur. Het is nu, denk ik, ik zie het, 3:15. We wilden iets langer chillen op de kamer, maar de schoonmaaksters kwamen. Dus nou, toen gingen we dus al heel vlot weg. Het is 3:15, open tot 7. Dus we gaan hier lekker eten. We gaan even lekker poedelen in de Lazy River. En verder zien we het wel. Heerlijk. Gaat goed, Lois? Ja? Vind je het lekker? Oh, hij weg. Je vader ligt ergens daarvoor. Waar ben je nou? Dat water is echt ijskoud. Precies met iemand achter me. Die ervoor zorgt dat we natuurlijk een beetje naar links gaan. Oh. Niet bij de heen trekken, hè? Meneer Bruggeling. Niet doen. Nee. Weet je hoe koud dat water is? Mevrouw, volgende rondje. Ja, we gaan een volgende rondje doen en dan gaan Je kan hier ook van die soort cabins huren. Dat zijn geen cabins, maar plekjes om te liggen. En dat kost volgens mij vanaf €200. Dus als je denkt, goh, dat vind ik leuk. Succes daarmee. Ik zal het even opzoeken, maar een hoop geld in ieder geval. We zitten ondertussen in die relaxte banden. Heerlijk. Ik denk dat we zo het water uit moeten. Dan komt de grijze lucht aan, het gaat hard waaien. Maar ja, hier is maar niks aan de hand. Dus nou, ik ga het wel meemaken. Golven zijn er weer. Ik denk dat de lucht wel overwaait, want het waait die kant op. Dus het waait weg van ons. Zouden we wel weer geluk hebben. Hi! Lekker in de golven. Hoe? Nou, we hebben weer van alles. We hebben rijst, garnalen en kip, en patatjes, pizza. Lekker om met elkaar te delen. Bon appétit! Eet ze. Zo, het is aan het onweren. We hebben het water uitgehaald. Daar zijn we wat gaan eten, zoals jullie zagen. We staan nu zo bij de bus. Maar het regent niet, maar het is wel flink aan het flitsen. Zo, wij zijn alweer een tijdje op onze kamer. We hebben allemaal lekker gedoucht. Loos is in bad geweest. Maar Loos wil niet meer op de camera. Is er klaar mee. Het is nu 7:15. Dus het is tijd dat de kleine meid lekker gaat slapen. Het was een leuke dag. Morgen gaan we naar de studio's. En ja, we moeten even kijken wat we morgenavond
gaan doen. Misschien dat we nog naar de vuurwerkshow gaan in Epcot. Moeten we ook nog doen. Even kijken wat we hier doet. In ieder geval willen we Mickey's Mini Runaway Railway gaan doen morgen. Dat is eigenlijk de enige attractie wat we nog willen doen. En we moeten nog een aantal characters meeten. Dus dat zit op de planning. In ieder geval bedankt allemaal weer voor het kijken. En tot morgen. Doei!